Woman na 100%. Sranataki make se bekend. You got me mad and crazy love me now. Hey Su, wat er aankomt is nice man. Ik heb hem bewaard gewoon speciaal voor die Sranataki. We gaan een bos op die Sranataki binnenkort. Gaan jullie horen een serie combo met Jonah van Kloklukkers. Binnenkort man. Maar bij deze wil ik jullie eigenlijk oproepen om te komen 30 augustus in de Domineestraat bij die Sranataki Vissa. Jullie kennen het wel man. Dus be there. Het gaat heet, hot worden man. Jonah, je weet zelf. Ja man. Voor allemaal mensen daar, shout-out. Deze track wat ik met serie doe komt op die Sranataki remix. Shout-out naar Splashmaster, shout-out naar Wossie daar. Shout-out naar heel Klokworkers. Ja maar ik zie je. Iedereen hier, bezig, ik zie je. Hey, weet je wat we gaan doen? Ik ga zo'n kleine stukje van mij gewoon bij zetten. Zet hem bij mijn visie dan. Iets toch? 1, 2, 3. Zo'n slim en sexy meisje. Ik weet de weg niet naar je hart. Oh baby, wijs me, zeg me waar ik stap. In het donker, baby, pak me hand. En geef me liefde kans. Er is geen... Hey, hou man. Mensen, 30 augustus. 30 augustus, Sranataki, Domineestraat, DJ Splashmaster Gilly. Shout-out man, naar allemaal mannen daar, allemaal schatjes, al die weewees, al die passie, mannen, allemaal baby's. Woman na 100%. Sranataki make se bekend.